Het wordt weer een prachtige wielerzomer. 24 dagen lang trekken wij weer door heel Limburg met Tour de Limbourg. Zoals hier in Veilen. Zo doen we daar in het zuiden. Bonjour Sander, s'il vous plaît. Merci. Vol op het gas, laat alles maar los. Laat alle klokken maar luiden. Maar ik drink natuurlijk niet alleen. Dan is hij weg, dan is het echt. Kijk nou, dat doet hij gewoon. Hey Sander, ik heb er alle vertrouwen in. Jij toch ook? Zeker. Zo doen we daar in het zuiden. Nou, met deze auto cross ik 3 weken door Frankrijk, het peloton achterna en op jacht naar de reacties van de Limburgse renners. Iedere dag op L1 Radio, online en op tv vanaf 6:30 brengen wij een stukje Frankrijk naar Limburg. Merci. Over Frankrijk gesproken. Waar is Frank? Dat zou je hem hebben hoor, eindelijk onze man in Frankrijk. Vanaf vrijdag 5 juli iedere dag L1 TV kijken of kom lekker langs. Op Tour de Limbourg, jongens. Zo is het, santé. Zo doen we daar in het zuiden.